Lammetjesdag groot succes. Kevin van der Rijt plantsoen. Het is vandaag 7 april, dit is het Pelemaasjournaal. Tijdens Tweede Paasdag konden kinderen lammetjes knuffelen tijdens de zogenaamde Lammetjesdag. Dit was georganiseerd door Stichting Loobeek. Op het Sint-Anne-terrein in Venray was het maandag druk. Ouders waren met hun kinderen naar de Lammetjesdag gekomen, waar de net geboren schaapsjongen bekeken konden worden. Het werd georganiseerd door de Stichting Loobeek. Met de Lammetjesdag wilde de stichting ook aan publiek laten zien hoe lammetjes in de natuur rondlopen. Bovendien is het een associatie met de Loobeek, waar schapen een belangrijke rol spelen. Nou, van oudsher is er dus de schaapscompagnieën zijn hier bekend. Die komen hier al van de 19e eeuw, was dat hier heel erg actief. En vanuit die schaapscompagnieën hebben wij in Merselo dus de schaapscompagnie opgericht, die ook betrokken is bij de inrichting van het project Loobeek. En daar zijn de schapen dus dan in thuis. De stichting is bezig met de ontwikkeling van het Loobeekdal. Er worden 3 historische bouwwerken gerealiseerd. Een boerenschans, een wolmolen en een schaapskooi. Het project schiet al aardig op. Eigenlijk zijn de plannen zo goed als klaar. Maar er moet nog even gewacht worden voordat de daadwerkelijke realisatie kan plaatsvinden. Dat is nog even afhankelijk van de ontwikkelingen met de grondruil die daar plaats moet vinden. We staan eigenlijk klaar om de schans te maken, want daar ligt, de grond ligt ervoor. De ruimte is ervoor, afspraken zijn gemaakt en de financiën zijn er ook om dat te doen. Dus we moeten wachten op die toestemming dat die grond toegedeeld wordt en dan kunnen we aan de slag. In totaal kwamen er zo'n 300 mensen op de Lammetjesdag af. Voor €5 konden belangstellenden een speurtocht doen en mochten ze met een lammetje knuffelen. En natuurlijk moest dat ook even worden vastgelegd. Na afloop kregen ze nog een speciale oorkonde. De aanwezige kinderen reageerden wisselend zodra de schapen echt dichtbij kwamen. Er zijn kinderen heel vrij en heel makkelijk mee omgaan. Maar er zijn er ook bij die dus wat bangig daarmee omgaan. En dan moeten ze eerst even wennen aan het schaap, wat gaan doen aan het lammetje. Maar de meesten gaan na een korte tijd gaan ze eraan gewend en dan gaan ze ook dat lammetje aaien en knuffelen en dan is het weer helemaal goed. Wat heb jij in je armen? Een lammetje. En wat vind je van dit lammetje? Mooi. Is hij zwaar? Een beetje. Wat voor dieren zijn hier allemaal? Schapen. Schapen. En die hebben ook kindjes, hè? En hoe heten die kindjes? Weet ik niet. Lammetjes. Heb je er al eentje vastgehouden? Ja. Hoe was dat? Leuk. Waren ze ook een beetje lief? Ja. Wat heb jij een lief lammetje in je handen? Hij is echt heel schattig. En is hij ook zwaar? Wel een beetje, maar dat valt wel mee. Waarom vind je lammetjes zo lief? Ik weet niet waarom. Ze zijn gewoon zo schattig. Heb je zelf ook een huisdier? Ja, ik heb een chihuahua. Zou je wel een lammetje erbij willen? Ja, maar helaas mag het niet. De stichting heeft met de Lammetjesdag €400 opgehaald. De verwachting is dat in de eerste helft van dit jaar de boerenschans nog wordt ontwikkeld. Begin volgend jaar verwacht men te kunnen starten met de wolmolen. En tussendoor hoopt de stichting de middelen te vinden om de schaapskooi te realiseren. De in 2009 gesneuvelde Venrayse militair Kevin van der Rijt krijgt een plantsoen. Het plantsoen dat naast het kerkpad ligt, wordt tijdens dodenherdenking onthuld. Met het vernoemen van het Kevin van der Rijt plantsoen komt het college tegemoet aan het verzoek van de commandant van het korps commandotroepen en van Kevins nabestaanden om hem blijvend te herdenken. Wij vinden het een heel mooi gebaar en ook een teken geven van dat we ook stil moeten staan bij mensen die na de oorlog zijn overleden aan bijvoorbeeld vredesoperaties. Om hen langs deze weg te herdenken. De Venrayse korporaal Kevin van der Rijt sneuvelde op 6 september 2009 in Afghanistan. Hij werd 26 jaar. Zijn naam wordt nu verbonden aan een deel van het Venrayse stadspark. Dat komt op de plek die je nu achter mij ziet. Dat is het plantsoen dat ligt naast de kerk. Wat ook een hele mooie plek is. Het is vlak bij het oorlogsmonument. Het is een plek waar vreedzaamheid en rust en vrede eigenlijk van nature hangt. Dus het is een hele mooie plek om die de naam Kevin van der Rijt plantsoen te geven. Het straatnaambord van het Kevin van der Rijt plantsoen wordt op 4 mei tijdens de dodenherdenking onthuld. En tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot woensdag 6 uur 's avonds. Donderdag is er weer een nieuwsjournaal.
Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht kan er wat motregen vallen. Morgenochtend en in het begin van de middag is er vrij veel bewolking. Het blijft droog. Vooral in de loop van de middag komen er brede opklaringen. De temperatuur komt uit op zo'n 13 graden. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot donderdag.